Hij moet mij niet zo pakken. Het Engelse woord is om, aan. Dus aangezond. Dus ongezond, als ik nu ongezond eet, eet ik eigenlijk aangezond. Dus heel goed gezond. Kom bij onze IKEA mukbang. Wij hebben in de house Jax, Jol, ik en eten. En dat is een saladertje, een shootje. Jola heeft Zweedse balletjes. Kun je drinken? Een watertje. Een heel lekker toetje. En ik heb de vega balletjes met broccoli en een heerlijk sausje. En Jax heeft een appelmoesje. Want die heeft vanmiddag al gegeten. Want het is een beetje een raar tijdstip. Het is midden in de middag. En Jax mag ook wat van mijn salade, als hij daar zin in heeft. Wil je dat, Jax? We kunnen het over zoveel dingen en we gaan het hebben over iets met betrekking tot jou of met betrekking tot mij? Tot jou. Tot mij? Wat dan? Gewoon. Wat vind je van mij de laatste tijd? Ja, gemist. Je hebt me gemist, hè? Ja. Toen ik 4 dagen weg was. Sinds ik terug ben, is Jola zo lief. Volgens mij heeft ze zich even gerealiseerd hoe het was om haar moeder te missen. Hè? Deze doe ik trouwens over die salade. Is echt super lekker. Balsamak of zoiets. Balsamak. Ach, ik heb ook dorst. Echt hè? Daarom had ik zo'n hele bak water genomen. We hebben het hier trouwens helemaal vernieuwd in de IKEA. Je hebt nu in de achterkant van het restaurant in Amsterdam dan. Heb je allemaal soort werkplekjes met stroom en wifi. Gratis wifi. Ja. Geen reclame voor IKEA ofzo. Mama, ik doe mijn dingetje in mijn water. Kijk. Dan pak ik hem. En voel ik eigenlijk helemaal niet dat hij nat is. Het is heel raar. Wil jij iets hebben dat je even blijft zitten op de kont van je? Weet je voordat je? Een IKEA-dansje. Ja, dat is een IKEA-dansje van Jax. Ik denk dat het wel heel handig is als wij gewoon een afspraak met elkaar maken over mijn vlogs. Dat als er dingetjes zijn die je er niet in wilt, maar die je wel mogelijk hebt gezegd, dan doe je gewoon elke keer zo. En dan zie ik later in het editen, dan zie ik dat jij wilt dat ik dat eruit haal. Ja? Goeie afspraak. Deal. Deal. Kijk hier. Wat is dat? Wat betekent dat? Kleine puber. Nee, kijk. Dat is wat is dat als je daarheen kijkt dan? Zo doet. Als je erin kijkt. Dan mag je diegene slaan met een veeg daarna. Oh. Ja, gewoon zo. Oh. En dan zo. Okay. En dan als iemand zijn vinger er zo in doet. Ja. Dan mag die jou slaan. Dat is heel ingewikkeld allemaal hoor. En als diegene de vinger in doet en dezegene die doet zo. En dan gaat hij tellen tot en met hoe lang hij erover heeft gedaan om eruit te krijgen. Ik wil niet slaan. Nee, maar. Jij mag ook niet slaan. Ja, maar het is gewoon boks. Nee, maar dat doen we niet. Ja, maar doe eens. Ja, zo. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zo mag ik. Dat doen jullie in de klas bij elkaar? Ja. Nou zeg, nu snap ik hoe jij aan al die blauwe plekken komt. Wat kunnen we geven? Ja, gaan we wel gewoon je appelmoesje geven. Maar we hebben geen kleine broccoli. Lepel, hè? We hebben geen kleine lepel, Jax. Nee, dit. Oeh, lekker, hè? Nou, ik wil wel nog wat vertellen in deze mukbang. En dat is dat Jola en ik de laatste dagen zijn we weer echt heel erg goed met elkaar, hè? En Jax ook. Het gaat heel goed met Jax. Het gaat heel goed met Jola. Ik bedoel, van als je baby niet slaapt, dan word je niet een aardiger persoon. Toch? Ja. Nee, dat klopt. Jola, elke keer als je wegloopt, ga ik iets van je pikken. Nee. Je hebt hier gewoon hier 1000 boeken om je heen liggen. Nou, niet duizenden. Vijf. Nee, niet duizenden, vijf. Vijf en 500. Nee,
En bij dat tafeltje heb je ook weer vijf. En zo heb je heel veel tafeltjes. Nou, daar liggen, kijk hoeveel daar liggen. Daar liggen meer dan vijf. Veel meer. 10 wel, denk ik. Jola zei gisteren tegen mij: ik wil een vriend die precies zo is zoals Bart. Ik wil gewoon Bart. Ja, want hij is stoer, slim, lief, knap. Hij heeft zeg maar alle puntjes een beetje. Maar stoer heeft hij heel erg. Jola wil gewoon een vriend die met haar kan levelen. Levelen, ja. Levelen. Hetzelfde niveau als ik heeft met school. Misschien zelfs wel slimmer. Slim is, hij moet mijn humor snappen. Ja, snappen. Hij moet niet jouw humor hebben, maar jouw humor snappen. Ja. Dat is heel handig. Ja. Ja, als je jouw humor niet snapt, dus gaat niet goed. Hè? Ja, dan denkt hij, als ik bijvoorbeeld een grapje maak, dan denkt hij. Ja. Maar jij en Bartje snappen elkaar grappig. Dus dat moet hij even doen. Sowieso. Humor is het belangrijkste, vind ik. Maar het was echt even goed voor ons die 4 dagen zonder elkaar. Want nu zijn we weer een soort BFF's, hè? Nou, nu ook niet echt. Niet echt. Is het zo, ja, neemt. Nou, ik bedoel, je bent wel gewoon mijn moeder. Nou! Je bent niet, zeg maar, zoals Maxime. Nou! Je bent moeder. Dat zijn nog closer de mensen. Oh, nog closer. Nee, dan is het goed. Jax heeft heel veel lol met het statiefje. Oh no. Het statiefje zit onder de appelmoes nu. Jij pakt ook iedereen in, hè? Hup, hier. Hoppa. Jola, wat is jouw IKEA-dansje? Show us jouw IKEA-dansje. Nee. Want dat meisje liep voorbij. Oh. En die deed zo. Ja? Ik keek echt zo van. Ze keek echt zo blik van. Wat zijn nou gek? En van. Wat grappig tegelijk. Laat het trouwens zeker even weten als ik vaker zo'n mukbangetje tussendoor moet doen als extra videootje. Met Jol. Of met Bart. Of met Jax. Maar daar heb ik niet zoveel mee te bespreken. Alhoewel, vandaag had hij echt heel veel gesprekken, toch wel, hè? Als je even dat statief uit je mond haalt, dan kan je een hap krijgen. Wat gaan we nu over hebben? Over gezond eten. Kijk, hier, wil je ook nog wat sla? Nee, bedankt. Lieve schat, het leven draait om gezond eten, want daar word je gezond van. Dat snap ik ook wel, maar... het leven draait om ongezond, want voor het Engelse woord is on, aan. Dus aangezond. Dus ongezond, als ik nu ongezond eet, eet ik eigenlijk aangezond. Dus heel goed gezond. Oh nee, dat is echt een hele goede tactiek. Goede onderbouwing, joh. Ja. Dankjewel. Applaus voor mij. Maar nu weet je helemaal niks, er is niks aan. Je bent er. Au. Ja, ze ziet hem al kapot, hè? Echt wel. Ja, moet heel hard lachen. Ja, moet heel hard lachen. Prinsessentoetje. Ja. Heerlijk. Hey Jax.
het koorproefje doen. Oh, wat zoet zeg. En? Meer zoet. Ik zie dat mijn batterij bijna leeg is. Dank jullie wel voor het kijken naar deze mukbang. Als jullie een onderwerp hebben waar we het in de volgende mukbang over moeten hebben, gaan we dat doen. Ja, geef een duimpje als je het leuk vond. Geef een duimpje. Oh, je maakt het nu wel heel moeilijk. Oh, allemaal. Oh, Jack wil alle knuffels hebben. We gingen trouwens voor gordijnen. Hebben we die? Nee.